Hey, dit is Mike van der Weert van webdeales.nl en in deze video beantwoord ik de vraag van Jennifer Scholten. En Jennifer stelde mij een vraag van maar 3 woorden en dat is WordPress veilig? Ja, het is een hele korte vraag, mijn antwoord zal wat langer zijn, maar om je toch nog even in het begin even in het kort te antwoorden, ja, naar mijn mening is WordPress veilig. Maar er zijn natuurlijk wel allerlei verschillende factoren waardoor WordPress een stukje onveiliger kan worden. In deze video zal ik even behandelen hoe dat dus kan komen. En laten we beginnen met de populariteit van WordPress. Meer dan 15% van de websites die er online te vinden zijn, die draaien op het stukje software WordPress. En hierdoor is het meteen een hele interessante target voor hackers en andere kwaadwillenden om hier aanvallen op te richten, omdat ja, de grootste gebruikersgroepen die maakt dus gebruik van WordPress. Ja, het stukje WordPress software zelf, dat is naar mijn idee heel veilig. Er wordt hard aangewerkt door een team en iedereen kan zich hierbij aansluiten, want het is gewoon open source. Dus mocht jij kennis hebben van WordPress, PHP en dat soort dingetjes, dan kun je je gewoon aansluiten om ook mee te helpen aan WordPress. En zelfs al heb je geen ervaring met codes, dan zou je zelfs nog kunnen meewerken aan de vertalingen en dergelijke. Dus maar goed, ik dwaal een beetje af. Juist omdat er dus zo'n grote groep mensen aan werkt die alleen maar het beste met WordPress voor hebben, dus die het alleen maar willen verbeteren en die het zo veilig mogelijk willen maken, ja, dat maakt WordPress veilig. Er kunnen ook gewoon door mensen beveiligingslekken worden ingediend, zodat deze opgelost kunnen worden en dat soort dingetjes. Dus zolang je up-to-date blijft met WordPress, dan dan loop je eigenlijk bijna geen risico, of geen risico. Nou, voor WordPress, het stukje software zelf, zijn er wel 2 verschillende soorten updates. Je hebt automatische updates en je hebt handmatige updates. De automatische updates, dat zijn zeg maar de updates die voornamelijk gaan om de veiligheid van je website, dus beveiligingsupdates en andere problemen die opgelost worden met een kleine update. Dat is meestal ook een versie die zeg maar gaat van 4.8.2 naar versie 4.8.3, dus zeg maar de derde cijfer achter een versienummer. Dat gaat meestal dus om beveiligingsupdates en dat soort dingetjes. Ja, we hebben ook handmatige updates die dus niet direct worden uitgevoerd op je website. En dat is meestal een update van WordPress versie 4.8 naar WordPress versie 4.9. Dus als tweede cijfer verandert. Het kan natuurlijk ook zijn dat we zelfs naar WordPress versie 5.0 gaan. Dan verandert natuurlijk de eerste cijfer en dat is meestal een nog grotere update. Maar de reden waarom deze handmatig gebeuren, terwijl er ook wel eens veiligheidslekken in worden gedicht in dit soort updates, is eigenlijk puur omdat het technisch komen er nieuwe functionaliteiten bij en dat soort dingen. Het risico is iets groter dat er iets misgaat met jouw website. En daarom geeft WordPress jou de kans om alles goed te testen voordat je ook daadwerkelijk de update uitvoert. Nou ja, naast WordPress hebben we natuurlijk ook nog plugins en thema's. En eigenlijk worden de meeste WordPress websites gehackt omdat er een lek zit in een plugin of in een thema. En ja, het is dus altijd zaak dat je plugins en thema's van een betrouwbare bron downloadt. Via de WordPress.org website kun je plugins en thema's downloaden. Je hebt ook betaalde plugins en thema's, ook die moet je gewoon netjes gewoon even betalen en downloaden. Want je zal zien als je op zoek bent naar een gratis versie van de betaalde plugin, dus eigenlijk omdat je niet wil betalen, dan kom je op allemaal van die schimmige websites uit waar je een plugin of thema kunt downloaden. Die zet je vervolgens op je website, helemaal gratis. Maar ja, wat er niet bij wordt vermeld is dat er meestal wel een stukje kwaadaardige code in zit verwerkt, waardoor mensen jouw website makkelijk kunnen binnendringen. En ja, dan ben je natuurlijk veel verder van huis dan dat je bijvoorbeeld $50 voor een thema neerlegt. Ja, het is gewoon zaak om altijd up-to-date te blijven. Bij plugins en thema's, daar gebeuren de updates niet automatisch, tenzij je dit hebt ingesteld. Dat is dus echt wel mogelijk. Maar dat de updates niet automatisch gebeuren, dat heeft er eigenlijk mee te maken dat WordPress weinig invloed heeft op de plugin. Ontwikkelaars, ze weten niet hoe goed ze zijn, hoe goed de updates zijn en dat soort dingen. Ja, gewoon een stukje extra veiligheid is het. Zodat je ook gewoon weer alles netjes kunt testen voordat je het update. Ja, maar juist omdat het niet automatisch gebeurt, ja, is het ook meteen een onderdeel
wat vaak wordt overgeslagen. Mensen durven soms plugins niet te updaten, want ja, stel dat er wat misgaat. Ja, nou ja, liever niet, want nu werkt mijn website. Maar voor de veiligheid van je website is dat echt geen optie. En zal je altijd gewoon netjes up-to-date moeten blijven. Want eigenlijk alleen als je website up-to-date is, loop je ja, geen risico's. Dat is uit mijn ervaring, als ik een gehackte website moet oplossen voor een klant van mij, dan gaat het meestal om een website die ja, gewoon niet up-to-date was. En daar zat dan ook meteen het lek in. Dus ja, hier wordt ook gewoon naar gezocht door mensen. Want het grote nadeel van WordPress is eigenlijk dat er changelogs bestaan. Het is super handig voor ons, maar ook voor kwaadwillenden. Want stel, er wordt een beveiligingsupdate gedaan. Dan meldt WordPress ook meteen van, hey, we hebben dit lek gedicht en we hebben dit lek gedicht. En we hebben ook nog deze lek gedicht. Nou ja, dat is dus prima voor ons om te weten. Maar ja, als je niet up-to-date bent, dan weten de hackers ook meteen van, hey, ik moet hier even zoeken voor alle oude WordPress versies. Want hier zit een stukje code op dit gebied waar blijkbaar iets niet helemaal pluis is. Dus hier kan ik misbruik van gaan maken. En vervolgens wordt er een script gemaakt en die gaat allerlei websites automatisch gewoon af. Het maakt dus niet uit hoe groot of klein je website is. Het gebeurt allemaal volledig automatisch in de meeste gevallen. En ja, deze scripts die zijn super handig voor de hackers en kwaadwillenden. Want ja, hoeveel mensen updaten nou niet meteen hun website? Laten we het liggen. Enkele maanden of updaten we misschien wel nooit. En ja, die zijn allemaal altijd weer kwetsbaar. En daardoor kunnen hun altijd hiervan profiteren. Dus eigenlijk in het kort, ja, wat moet je doen om WordPress veilig te houden? Want eigenlijk ben jij zelf degene die invloed heeft op hoe veilig WordPress wel of niet is. WordPress zelf is er niet verantwoordelijk voor, maar daar ben jij echt zelf als gebruiker. En ja, wat moet je dus doen? Je moet altijd zorgen dat je WordPress website up-to-date is, dat de plugins up-to-date zijn en dat de themes up-to-date zijn. Het is vrij standaard om dit te zeggen, maar het is gewoon echt zo. Dus doe het ook gewoon. En als je ergens iets vandaan downloadt om op je website te zeggen, om op je website te zetten, zorg dan altijd dat het via de juiste bron is. Dus via de originele ontwikkelaar. Natuurlijk via WordPress zelf. En niet dat je het gewoon gaat googlen en op een of andere website terechtkomt waarvan je helemaal geen weet van hebt. En dat je dat daar maar gaat downloaden omdat je denkt van ja, nu is het wel gratis en anders moet ik ervoor betalen, liever niet. Dus van altijd vanaf de originele bron downloaden en het dan pas op je website zetten. Nou, ik hoop dat de vraag bij deze beantwoord is en dat het allemaal iets duidelijker is geworden. En mocht jij nou ook een vraag hebben, deze kun je altijd stellen aan webtalis.nl/vraag-webtalis. En heb jij de vorige video nog niet gezien, dan kan je hier links klikken om de vorige video te bekijken. En heb jij nog steeds niet geabonneerd? Nou ja, dan moet je dat echt eens een keer gaan doen. Want dan weet je meteen weer wanneer de volgende video verschijnt. Doei!